Hier stonden we met een paar vrienden. En toen wou een van hen wou erin. Alleen die was net iets te groot. Dus ik dacht, ja, dan ga ik er wel in. Ja, toen was ik erin gegaan. En toen kwam ik er niet meer uit. Het was vooral grappig. Ik dacht echt, oh, wat hebben ze nu weer uitgevreten. Zo zat hij ruim een uur lang vast. De grap begon al gauw te vervelen. Ja, ik zat er net een kwartiertje in en toen begon het wel iets minder te worden met hoe grappig het was. Hé, hoe is het? Goed. De politie nam het serieus. Dan zijn we gaan kijken, want je weet natuurlijk niet welke kortin er is. Het is en of die wel voldoende zuurstof krijgt natuurlijk, maar dat viel meer. Maar hij kon er niet uit inderdaad. Hij keek heel leuk over de rand, maar hij kon er echt niet uit. Hebben we gekeken of we hem zelf konden openen. Dat lukte niet, hebben we de brandweer erbij gehaald en die hebben dat materiaal voor. Uiteindelijk wisten de brandweermannen het slot van de kledingcontainer te breken. En zo konden ze de jongen uit zijn benarde situatie halen. De brandweer heeft met een hele grote schaar het slot opengeknipt. Ja, het was toch wel fijn dat ik eruit was. Zijn vrienden waren ook gespannen. Ik dacht, hij komt er niet uit. Het was wel best spannend. Ik kwam eruit en iedereen begon te klappen. Uiteindelijk konden ook de agenten lachen om de grap. Dit is redelijk uniek. Inderdaad, zo vaak komen we er niet tegen. Als jongetjes in bos hebben, klimmen ze in bomen. Als ze geen bos hebben, zoals in een dorp, dan zoeken ze andere dingen om te ontdekken. Ze zullen het in Duiven niet snel vergeten. Ja, ik lag er nog wel eventjes zwakker van. En ja, daarna was ik gewoon in slaap gevallen. We hebben het natuurlijk wel nog even erover gehad thuis, maar vooral dat het zo'n goede grap was en dat hij het nooit meer moest doen. Ik denk dat we voor de komende 20 jaar een leuk verhaal hebben voor op verjaardagen.